Shalom, Israel. This is Bishop Nathaniel. I want you to know that you can view all our Sabbath classes live on IUIC TV. That's right, I said on IUIC TV. Download the app today. Shalom. Maar pribi na in Jezus Christus. Ofwel, of niet. Koosje, lees eens Abi. Dat boek voor Johannes, hoofdstuk 8, vers 32. Dus de smassa e pribi in Christus, e hoor Pasen, o anifiera boskopudisi. Lees eens Abi. En onze sabi de waarheid. You sap. En onze sabi de waarheid. Kadotaki, you sabi de waarheid. Bring it out. En de waarheid zal make you come free. En de waarheid will set you free. Dus die waarheid van nodig voor de free. Met andere woorden, if na so LEI isabi, dat you tai, you boeie, you na wa man istraf also ete. That's Lees right. dat wel lezen. Dat boek voor Johannes, hoofdstuk 8, vers 32. En onze sabi de waarheid. En de waarheid zal make you come free. Na a waarheid die on make you come free. En sana a waarheid. Kom lees even volgens a Bijbel. Sang waarheid e betekent. Bring it out. Want te u actie wa losma. Sana a waarheid voor a Bijbel. De no sabi. Oh, okay. En omdat u no sabi. Da amus kwadoro. Lees dat. Dat boek voor Psalm, hoofdstuk 119, vers 142. Je gerechtigheid, de gerechtigheid putego. Wacht even, Sam. Je gerechtigheid, de gerechtigheid putego. Dus a gerechtigheid voor kado. Nou a gerechtigheid sane gwen nooit. Hij tang. Dus if kado bij de rechtvaardig 2000 jaar geleden. Tide a de rechtvaardig ete. Tamara a de rechtvaardig ete. 5000 jaar voor nou kado de rechtvaardig ete. Lezen het wel lezen. Dat boek voor Psalm, hoofdstuk 119, vers 142. Je gerechtigheid, de gerechtigheid putego. If kado gi commanderi voor Kirwan Tusma 5000 jaar geleden. Dat betekent tide de man de ete. Tamara de man moest de ete ook toe. Lees het wel lezen. Dat boek voor Psalm, hoofdstuk 119, vers 142. Je gerechtigheid, de gerechtigheid putego. Kado en gerechtigheid. Nou een gerechtigheid sane change. A de futego. Lees het. En je wat, de waarheid. Wacht, dit even was Sunny en Sound. En je wat, de waarheid. Dus een waarheid na een wet voor kado. That's right. Maar wacht even. In kerk in de Matthäus dat het is door het bloed van Christus. De man leert niks voor wet. Lees een pissie van wet, het wel lezen. En je wat, de waarheid. Een waarheid voor een Bijbel na een wet voor kado. That's right. Wisten jullie dat? Dit was zijn arkido. Hoe wist je dat een waarheid voor een Bijbel na een wet voor kado? That's right. Lees het wel lezen, helemaal from the top. Dat boek voor Psalm, hoofdstuk 119, vers 142. Je gerechtigheid, de gerechtigheid putego. En je wat, de waarheid. Dus kado en gerechtigheid naftego. En een wet voor kado, dat na een waarheid. Wacht even, in Leviticus 18. Na vers 20. Oké. We lezen wat gerechtigheid voor kado. En we lezen wat wet zijn een waarheid. Lees hij, Abi. Dat boek voor Leviticus 20, vers 13. Zo schrijft hij, even een man, die doen aan een man. Wacht even. Wat man zij schreef naar een andere man. Dan heb ik tegenwoordig liefde voor een andere man. Lees het nog een keer. Dat boek voor Leviticus 20, vers 13. Zo schrijft hij, even een man, die doen aan een man. If een man een kantie doen naar een andere man. Lees het. Seleki abensa di dong nanga wan uma. Precies zo
Let van een abuwa vrouw. Dan mijn kant niet doen naar binnen en een umasma. Lazy. Ala tu budam ben du wan tu misita krudu. Wacht even, zijn er rechtvaardigheid voor God? Ala tu budam ben du wan tu misita krudu. Aha. Dan musu dade. Bring it. Even. Bring it out. Dat is iemand tegen me. Een rechtvaardigheid voor God, nou een rechtvaardigheid voor Tego. En God dat zegt, Dan musu dade putru. God dat de BS'ers, de bullers, moest deden. Bring it De out. massa schreef naar een tramman, moest deden. Lees het wel eens from the top. Da buku Leviticus 20 vers 13. So srafi if wan man di don nanga wan man. So leki abensa di don nanga wan uma. Ala tu pudam ben du wan tu misita krudu. Dan musu dede putru. God dat dem deden. That's right. Kom bakken naar de waarheid. Give me bakken. Psalm 119 vers 142. Kom lezen het wel lezen. Ja, ben pa. Lees hij, Abi. Da buku Psalm hoofdstuk 119 vers 142. Come on. Je gerechtigheid, de gerechtigheid putego. Aha. En je weet de waarheid. Wacht even. Dus een gerechtigheid voor Gado. Nou een gerechtigheid voor Tego. Dus if Gado verklaart dat hij boel. Nou een sansa moest vernietigd in Kiraman. Asan dat het tang-tanga heeft hij daar. Maar wat los maar het van nee. Het is liefde. Kom bakken naar een wet. Kom bakken naar een wet. Lees hij, Abi. Da buku Psalm hoofdstuk 119 vers 142. Je gerechtigheid, de gerechtigheid putego. En je weet de waarheid. Go naar Leviticus nou. Give me Leviticus 18 fossi. Dat wil Jopo gaat 20. Lees nou zei Abi. Da buku Leviticus 18 vers 20. So, Je brada, arki wan wet even. Arki wan wet. Ina arki a wet voor Gado? Ja, arki Gado wet. Dus er is zo'n boek. Je vindt een wet voor Gado, mi brada. Je vindt in je ati. In je dat verstaan of je vindt in een Bijbel. Lees a Bijbel, jara. Jara voor een christen reageert. Amataka mo arki a wet voor Gado. Mama no arki Bijbel. De christenen, de ma en de pori. That's Lees a Bijbel. da buku Leviticus 18 vers 22. You know sa di don nanga wan man. So leki you di don nanga wan uma. Dit is een christen no ayere. Mister. Sister. Ibe sapta kwa mang na wat trama no mag dong. You want baby? Ano mag fonds Gado? Ide AIDS? Dus arke even, arke was aan even. Arke akrutuf Gado. Dus we lezen a Bijbel. Mine tak be egitoriëren. Na Bijbel me lezen. Je bribi na Bijbel toch? Je bribi na Bijbel missa. Mi brada je bribi na Bijbel. If the smap bribi na Bijbel, dan zijn de mannen wajere a Bijbel. Lezen. Da buku Leviticus 18 vers 22. You know sa di don nanga wan man. So leki you di don nanga wan uma. Dus kada tak ina mag donang wa mang lek faye di dong nang wa uma. Na wa tusi mor sutori. Lazy. Ade tumisi takru. Gado kare takru. Lazy. Aklar. Da je jopo gono na 20. Lazy Abi. Da buku Leviticus 20 vers 13. So srafi if one man di don nanga wan so srafi if one man di don nanga wan man. So leki abensa di don nanga wan uma. Ala tu pudam ben du an tumisi digi takru tu. Da musu dede futru. Gado tak de moest tete. Dat na a oordeel voor Gado. Maar tegenwoordig, de mij tak ina mag tak niks. In tapju mofo. Blijf rustig, zeg niks. Het is liefde. Hou je mond. Het is liefde. Gado tak de moest tete.
Deuteronomium 23 vers 17 ook. Want die is stille zaterdag en de christen e play heilig ga kerkie of de meita rustig tide dat tamara dan mogen volmondig naar kerkie. En dan moet je God prijs Jezus Christus. Alle prijs aan de Almachtige. Maar dat zomaar daarmee prijzen eigenlijk. Heeft de man een arkie aan Bijbel schreef. Lees dat Bijbel, ja. Dat boek voor Deuteronomium hoofdstuk 23 vers 17. Come on. You know sa abiwan huru uma. Kudam uma begin voor Israël. Oké. Huru sman mag de na kondre. Wat vrouw zij slip na een man maar in trouw. You know a huru. Lees het wel lezen. Dat boek voor Deuteronomium 23 vers 17. You know sa abiwan huru uma. Kudam uma begin voor Israël. Hoe jij dat die? Dus alle de christenen zijn tang in huis. En de abuan weg Israël nang de mekaring. Na 5 zal de mekaring maken. Concubinaat. Yes, sir. Concubinaat en of kado. Na huru. Lees het wel lezen. You know sa abiwan huru uma. Kudam uma begin voor Israël. If one man, this is the one so the meat. If the man begin voor Israël. Lees opnieuw en lees het boek hangen. Come on. You know sa abiwan huru uma. Kudam uma begin voor Israël. If one man, this is the one so the meat. Kudam man begin voor Israël. Maar er is een aantal christenen op een probleem dat we lezen op de Bijbel. Een aantal christenen op een probleem dat we tegen dat if je sliep naar een man en in een trouw, je nou een huru. Iemand dat we bewijzen in het Nieuwe Testament. Arkiboom. Want we taki, if you not trouw, maar je sliep naar een man, je nou een huru. In Hebreeën, lees Hebreeën 12, 13 vers 4 nu. Dat boek voor Hebreeën, hoofdstuk 13 vers 4. Voor God trouw, abibu naam die ala suma. Kada taki, te je trouw, dat nou asani sa abungeng die alasma. Alasma ab lespeki, die een getrouwde man of een getrouwde vrouw. Lees het wel lezen. Voor God trouw, abibu naam die ala suma. En dat trouw bedi no de pari. Te ik trouw, dat je de in bedi na een bung sani. Aan een poor schreef. Lees Bring it out. Makado sa krutu dam huru suma. Hier dat die. Bring it out. Dus alles aan boyti huwelijk, gado ik kroeting. Met andere woorden, nou een zondu. En gado ik kado zang. En kado sa krutu dam huru suma. Dus aan moment zijn nog trouw, maar je hebt seksuele omgang, you know a huru. If you know a vrouw, you know a huru vrouw. If you know a man, you know a huru man. Lees het wel, lees het. Dat boek voor Hebreeën 13 vers 4. Voor God trouw, abibu naam die ala suma. En dat trouw bedi no de pari. Maar kado sa krutu dam huru suma. God ook kroet to you if you know trouw, maar je hebt seks. God ook kar you a huru. Dus lees een wet, Gobaka in Deuteronomium 23 vers 17 nu. Dus nou ons begrijp dat de Bijbel is taki. Dat het akkonden nog maar spanning aan huru. Dat betekent seks buiten huwelijk nog mag vinden plaats. Omdat we op seks buiten huwelijk de STD, de seksueel overdraagbare ziekte in Suriname, dit op topniveau. Topniveau. Straks hospitaal naar een dermatologische dienst, de ma in de werk bafstranang. Want we op om een seks buiten huwelijk, want je huwelijk en in een op seks buiten een huwelijk, dat betekent dat ik nog een zieke ekwa in. Maar omdat de man en motje naar een 3, naar een 4, naar een 5 vrouw, dan we los zieke ekwa in. Lees hij abi. Dat boek voor Deuteronomium hoofdstuk 23 vers 17. You know sa abiwan huru uma. Voor de uma begin voor Israël. En voor een man, this is the one so the meat. Voor de man begin voor Israël. Dus dat nog een wet voor kado, sa etan tego. Wat een gerechtigheid voor kado, nou een gerechtigheid voor tego. En een wet naar een waarheid. Dus de wet zou wel lezen zo net, dat naar een waarheid op grond tapu.
Ano sade ma EGU in een wet voor Suriname, of in een wet voor Amerika, of in een wet voor Europa. Dat toemang masrib na makandra. Dat if you op omgang na een man zonder of trouw, dat het oké is. If abede oké de seksueel overdraagbare ziekte no krijgen. If abede oké dat in op 16-jarige tienermoeders zonder vader in huis. Bring it out! If abede oké dat in op abi dat apina egoanga langa wansang. A vrouw moest struggle gi esrevi nanga 2 nanga 3 nanga 4 nanga 5 ching. Het is niet oké. Gado de tegen de Sandisi. Maar op stille zaterdag, de kerk in Omakwa Dorose colleer desma de Sandisi. Is op de kerk in Elerio, dat Christus deed het op vrijdag, dan maar op het op zondag. Niet denken dat ik bijna met taki, Christus moet op baka 3 dagen. En dat op bijna taki, vader. Weet je het? Dat de Bijbel dat Christus moet deden op 1 day en baka 3 dagen abo opo. Maar ik mysterie vanaf vrijdag. Vrijdag kom ik zaterdag na 1 day. Zaterdag kom ik zondag na 1 day. 2 days. Maar van de kerk in LEI de smaak dat Christus moet opo baka 3 dagen. Kom lees de Bijbel. Geef Matthäus 12 vers 40. Bring it out! Dus de kerk tegen dat Christus de vrijdag en dan maar op opstandingsdag zondag is een leugen. Nou wat leeft die dibri? Lees zij Abi. Dat boek van Matthäus, hoofdstuk 12, vers 40. Because is olek Jona ben de 3 dagen. Dan gaat 3 net lange na in de visie bere. Er is een Christus taki precies lek van Jona een profeet. 3 dagen langer, dan gaat 3 net langer, abedina bere van visie. Lees je. So schrijf je suma piking sa de 3 dagen. Dan gaat 3 net lange na in de hati voor grond tapu. Christus moet de in a grond, abo dede. 3 dagen, dan gaat 3 net. Koteri. Vrijdagmiddag. You want take it, you. Go meet Satram Mountain, na 1 neti. Satram Mountain, go meet Satra Neti, na 1 day. Satra Neti, go meet Sunday Mountain, na 1 tweede neti. Satra Sunday Mountain, go meet Sunday in a bakana, na 1 tweede day. Na 2 day no more. Van a christen kan tegen je dat Christus op het op zonde. Mi was a poor en nonsense dat hij, een mythologie dat hij. Omdat zang, de me heeft 4 Pasen, de man heeft 4 opstanding. De me heeft 4 wan vessa voor een cadeau dat de me kan Ishtar, oftewel Astarte. Nou wat dibri voor oude dagen, dat de heiden bij aan Bigi. Dus de Joden bezig met een Pasen en op niks te maken met Christus. Lees het wel, lees het. Dat boek van Matthäus, hoofdstuk 12, vers 40. Because is olek Jona ben de 3 dagen. Dan gaat 3 net lange in de visie bere. So schrijf je suma piking. Sa de 3 dagen dan gaat 3 net lange in de hati voor grond tapu. Christus wordt de 3 dagen langer, dan 3 net langer in a grond. Dat is een Bijbeltakkie. Is opstaan? Lees in Johannes. Johannes 2 gim. Johannes 2 vers 19. Goed erop gim. Wat lezen het wel lezen bij Christus het takkie. Voor de takkie de zeker dat une lees van verkeerd staan. Lees het Abi. Dat boek van Johannes, hoofdstuk 2, vers 19. Jezus ben tiki dem taki. Broko dat tempel. Broko dat tempel visie. En na in die 3 dagen, die zijn op hem bakken. Christus zegt, if you broke a temple this in 1 day, in 3 days, mo op hem bakken. Lees go door. Dan je bent taki. Dan ben bouw en je zou op hem na in die 3 dagen. De man bouwen zijn in 46 jaar. Dat je op hem bakken in 3 days, lees je. Maar hij bent taki, hij dat tempel voor hem skin. Christus betak abra eigen skin. Dat is skin voor de 3 days, na 3 neti in a grond. Maar dan nou de christenen tegen dat
Christus deed het op Goede Vrijdag. Dus op Sabu na wa Vrijdag te wa man dede. Maar komt taki de man tak amad dede Vrijdag. Dat je gaat tergo met zondag, dat je opstandig zondag. Dat alle de lausmas aan het denken aan de verstand. En go 4 one day, zijn op next te maken naar een opstandig Christus. Bring it out. Want kerk vanaf vrijdag go met zondag naar today no more. Arki ote Christus op, want ik knap in de Bijbel, maar die de christen lezen. En ik sap van usap dat in de lezen, terwijl lees nou wat los maar epsa en dan nou wat arki niet eens. Dat betekent dat pastor een leesbijbel geeft, wat in een loopbijbel. In looptori, de pastor met die lafu en met die zingen en vader tabagron wat krabita. In lobasandati, we was sneki de tabagron, dat alle de jorka en vader naar tapu. Dat in lobby. Wat een zogenaamde heilige geest in een kerkie nog op niks te maken dan een heilige geest voor een Bijbel. Bring it out. Een heilige geest voor een Bijbel en dan asans dat mij vader op de grond en dan mij bar op ja. Dat en asans dat je heeft kado. Nation is men leading by example.